Hoe komt dat zo, dat je weer een nieuwe boot hebt? Nou, mijn kerkbootje dat, is toegankelijk voor 2 personen, helemaal in coronatijd. En we willen eigenlijk over graag wat meer mensen meenemen. En vandaar dat we ook op zoek zijn gegaan naar een ander scheepje. Nou, ik ben doorgaans erg gek op oude antieke scheepjes. Dit is heel wat anders. Een Chinees bootje, Chinese sampan. En die zijn in de 70-80 jaren van de vorige eeuw zijn die geïmporteerd door een persoon uit Emmeloord. En daar heeft hij een scheepswerf, een timmerman in China, erg mee geholpen. Want die stond op het punt om failliet te gaan. En dit was zijn redding. Hij heeft er een heleboel laten maken. En heeft er een heleboel naar Nederland gehaald. En ik heb er nu 2. En dan gaan we met gasten mee varen. Dus we kunnen daar, we zijn wat toegankelijker voor grotere groepen. Ook in coronatijd kunnen we wat meer mensen laten. En dat is wel erg leuk. Ja, want die boot is net voor het eerst water gelaten. Ik zag dat er water in stond. Maar waarom was dat? Hij heeft een tijd, hij heeft ongeveer een maand, anderhalve maand, heeft hij in een werf gelegen binnen in een stalling. En hout dat krimpt als het droog wordt. En het is warm geweest, vorige maand vooral. En dan krimpt het hout en dan zijn ze erg lang lek. Als het water in de boot ligt, dan blijft het hout vochtig en dan zet het uit en dan blijft die waterdicht. We hebben het er net uitgeschept, want nu heeft die water van onder en dan blijft hij ook waterdicht. En dat die waterdicht is dat is gebleken, hè? Ja, je bent zelf mee geweest en je hebt volgens mij geen natte voeten, Marion. Nee, het gaat goed. Dit is helemaal goed. En we hebben het hoorsvaartje bij ons, dus mocht er wat gebeuren, dan horen we hem weer leeg. Ja, want nu je van dat kruiskamp, waar de boot gestald was, hierheen gevaren bent, ben je geduwd. En door wie was dat? Dat is Daniel Rijpma, dat is zo half om half is dat mijn collega. En die haalt en brengt me soms in noodgevallen. En in dit geval moesten we het bootje ophalen. Ik heb er wel een buitenboordmotor voor, maar dit is natuurlijk wel super zo leuk zo. Hè? Dus we hebben al met elkaar onderweg overlegd dat we dit wel in ons arrangement gaan opnemen. Dat we dus de mensen meenemen, dat hij ons duwt en dat ik de dames kan voorzien van een natje en een droogje. En Daniel, waar kom je vandaan en ja, wat is jouw achternaam en zo? Nou ja, ik kom uit Geesteren, ben geboren in Almelo. Mijn achternaam is Rijpma en dat is het wel. Ja, want is dat een beetje een familie die iets met boten heeft? Ja, mijn vader die heeft de boot van Sinterklaas, wat hij in Almelo vaart. En mijn broer die heeft ook een zeilbootje nou en ik ook onderweg opgehaald op vakantie. Ja, want ik hoorde dat jouw moeder ook iets met het water heeft, in een heel andere vorm. Kan je daar ook heel snel iets over zeggen? Ja, mijn moeder die is brug- en sluiswacht op kanaal Almeloord-Haanderik. Dus. Juist, en jij mocht vandaag de boot van Koen opduwen. En ja, hoe ging dat en hoe was dat om te doen? Koen die vond het leuk als ik met een oud bootje erachter ging en dat ik dan hem hier naartoe zou kunnen drukken. En dat is gelukt? Ja, zeker, zeker. Hij ligt er veilig, dus. De mensen kunnen nu veilig meevaren? Ik denk het wel. Ik hoop het. Ik vertrouw Koen erop, dus. Gaat goed komen volgens mij. Dat denk ik ook wel.